zit al behoorlijk veel knolletjes aan. Goedemorgen, leuk dat jullie weer kijken. Eerste werk deze week. Container laden voor Honduras. Selectiewagen naar het andere perceel gebracht. Zal ik hem eens even van de kar afrijden? Aardappels selecteren met Jan. Gaat mooi zo. Nu schijnt de zon weer. Ja, nu wordt het helemaal moeilijk. Ik zit hier in de rode uien. Red Bern. De grond is best wel dichtgeslagen van de regen. Dus het zou mooi wezen als we de grond los zouden halen. Dan zou je nog wat onkruid kunnen bestrijden. De capillaire werking verdampt minder snel omdat je een soort isolatiedekentje maakt. En voor toekomstige slagbuien kan de grond meer bufferen. Daarom gaan we schoffelen. Tussen de rijen is het allemaal niet even hoog. Dus daar gebruiken we parallellogrammen voor. Aan elk parallelogram zit een wieltje die de diepte bepaalt van de schoffel. Gaat best dicht langs de uien. Maar dit zijn natuurlijk geen echte parallellogrammen. Jelle gaat even uitleggen hoe dat schoffelgarnituur werkt. Je hebt hier allemaal parallellogrammen. Die kunnen omhoog en omlaag. Maar waar komt die naam nou vandaan? Die komt eigenlijk van de originele parallelogram. En dat is dus een rechthoek waarbij de overstaande zijden gelijke lengte hebben. Het voordeel van een parallelogram is dat de schoffel vlak blijft. Bedankt Jelle. Als er nou nog vragen zijn,
dan horen we die graag. Ja, ik wil ook de uien kunstmest strooien. De trekker waar ik de aardappels mee poot, die staat vrij. Die staat lekker hoog op de wielen. Daar kan ik de loopbeschermers op doen. Alleen met mijn nieuwe kunstmeststrooier moet ik de snelheid doorkrijgen van deze trekker. Dat kan niet uit deze trekker gehaald worden. Dus ik moet hier een sensor op maken dat die pulsen kan tellen. Ik heb hier de sensor. Ik heb een klemmetje om de as die naar de vooras gaat van de wielen. Een beugeltje gemaakt. Alles wordt duurder. Brandstof, kunstmest, van alles. Ik had gehoopt dat de prijs van de uien ook op zou lopen, maar tot op heden is dat niet gebeurd. Ik heb ze verkocht, dus uien afleveren. De kwaliteit is nog steeds hartstikke mooi. Ze zijn nog bikkelhard. Prachtige grove partij. Ja, Jan die helpt even mee. Er staat alweer een volgende vrachtwagen. Dus zo met z'n tweeën gaat het wat sneller. Andere locatie, aardappels selecteren met Levi vandaag. Levi heeft een virusplant gevonden en hij gaat er wat over vertellen. Ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar hier staat een virusplant. Dit is een ei-virusplant. En als een luis hier eventueel zou inprikken en hij zou bijvoorbeeld naar een van deze andere planten gaan en hij zou daar ook in prikken, dan zou de ziekte van deze plant ook op die aardappels komen. En daarom spuit je ook tegen olie in de aardappels, zodat de luis niet in het blad prikt, maar in de olie. De ei-virusplant die geeft ook een mindere opbrengst dan de andere planten die hier staan. En dat is natuurlijk niet goed, want we willen natuurlijk de hoogste opbrengst hebben. Zorg dat je hem eerst duidelijk zichtbaar maakt, zodat je weet welke plant het is. We hebben een kleine riek mee, zodat we hem makkelijk uit de grond kunnen trekken. Er zitten al behoorlijk veel knolletjes aan. En dan is het natuurlijk belangrijk dat we de andere knolletjes, de kleine knolletjes erbij meenemen. Nu gaan we hem in de bak gooien. Bedankt Levi. Gaan we weer verder. Ja, er werd nog een vraag gesteld waarom dat wij geen kophakkers hebben bij de aardappelen en de uien. Nou, we hebben ook alleen maar kophakkers bij het graan en bij de suikerbieten. Want die oogst ik niet zelf en er komen zulke grote machines voor. Die hebben meer ruimte nodig dan 6 meter om ervoor te komen om te kunnen rooien of te kunnen dorsen. Bij de uien hebben wij genoeg aan 6 meter om ze te rooien en om ze op te laden. En dan kun je ook meteen beginnen met de oogst. Dan hoef je geen kophakkers te rooien en eerst op te ruimen of opzij te gooien. En de aardappelen, ja, daar hebben wij zoveel percelen voor.
en zoveel rassen. Al die percelen moeten op verschillende tijdstippen doodgemaakt worden en gerooid. En dan kun je elk perceel kun je beginnen wat je wilt. Anders moet je eerst een kophakker gaan rooien. Dus het is allemaal behoud voor kwaliteit. Kunstmest ligt er weer op de uien. De derde bijbemesting, de laatste. Eerst de trekker gekalibreerd, 100 meter rijden, puls instellen. Dat was de eerste keer met deze strooier. Met deze trekker. Kunstmeststrooier is weer schoon. Bedankt voor het kijken en tot de volgende vlog.